Als het kasteel wordt afgebroken, dan is het zeker. Het draaksteken zit erop. Alles wordt weer opgeborgen en gaat 7 jaar lang de kast in. De organisatie kijkt terug op een geslaagde en uitverkochte editie. Dit moet ook allemaal gebeuren, maar dan zie je hier ook weer dat drakenbloed. Iedereen staat weer op, want ook dit moet nog gebeuren. Ik denk dat inmiddels de meeste mensen in Bezel al bijna op vakantie zijn of gaan. Maar je ziet met name de mensen van theater en techniek. Ook de professionals van Stagelight zijn hun apparatuur aan het afbreken. Maar het decor wordt afgebroken. De loods waar de draak in bivakkeerde, die wordt afgebroken. De huisjes worden ontruimd. Ik schat in dat we over 2 weken hier weer gewoon een leeg terrein hebben. Heel vreemd allemaal. 6 voorstellingen stonden gepland. En dat betekent dat er 15.000 kaartjes verkocht moesten worden. Een flinke opgave. We hadden grote uitdagingen, met name om die 15.000 kaarten te verkopen. Nou, dat is tijdig gelukt. Ik heb eerder gezegd, het is niet de vraag of het lukt, maar wanneer dat moment is. Nou, dat is gelukt. We hebben hele mooie dingen neergezet. En we hebben heel veel materiaal verzameld, wat er allemaal nog komen gaat natuurlijk. Naast een registratie van de laatste voorstelling komt er een fotoboek Drakenbloed uit van de Haagse fotograaf Robin Butter en maakt de NTR een film die volgend jaar wordt uitgezonden. In september zendt L1 een serie uit over het draaksteken. En daarnaast zijn er de vele foto's die huisfotograaf Patrick Aspers maakte. We hebben natuurlijk al die voorbereidingen gehad, we hebben die voorstellingen gehad, maar ook het feest na afloop elke avond en het slotfeest voor de vrijwilligers. Ja, dan komt er ook heel wat los. Hè. Die vrijwilligers die werden zondag bedankt voor hun inzet. Meest trots ben ik eigenlijk op gewoon heel Bezel. Heel Bezel. De inwoners, de spelers, vrijwilligers. Niks is te veel. Iedereen wil meedoen met het spel. Het bruist. Gewoon het totaalplaatje, het plezier, de lach, alles. Ik ben in 1974 bij de eerste keer dat het spel buiten opgevoerd werd, ben ik al bij de hoofdrol en sprekende rollen geweest en dat is nu 8 keer zo gebeurd. Is het voor u ieder jaar anders? Ieder 7 jaar heel anders. En dit jaar was het heel anders. En ik vond het van het begin af aan heel mooi. Dat het anders kan. Wat was de grootste verandering voor u? Het hele spel. Want ik heb 7 keer oude teksten allemaal. Iedere keer eigenlijk kwam het op hetzelfde neer. Maar dit jaar was het helemaal anders en dat was voor mij echt een ervaring. Als je al 7 keer gespeeld hebt met allemaal oude teksten en je krijgt nu allemaal helemaal nieuwe teksten, die moest ik ook weer gaan leren. En met de burgemeester aan de bar kunnen de werkers zelf even rust nemen en terugblikken op deze editie. Welke persoon is u het meest opgevallen tijdens het drakensteken? Voor mij dit jaar, deze traditie, nou voor mij is het Prinses. Die meid heeft zo geweldig gespeeld. Echt. En wat maakt haar perfect voor u? Nou, ik ken haar nog als kind en een vriend van mij van altijd bij de veteranen heeft gevoetbald ook. En de vader, en zo ken ik haar. En we hebben jaren geleden hier in de carnavalsoptocht een Sint-Joris met een prinses gedaan. En die meid heb ik toen al met 12 of 13 jaar heb ik je al prinses gemaakt. En nu zeg ik altijd van, nu ben je werkelijk prinses. Waar sta jij over 7 jaar? Ik hoop weer hier op deze markt na een leuk draaksteken. Ja. En ga je dan zelf ook meedoen of is dit een soort van stop op het hoogtepunt? Ja, we hadden het er gisteren ook al over met de andere sprekende rollen. En toen zeiden we van, als we allemaal hier zijn en als we de tijd hebben, gaan we sowieso weer meedoen. Dus ja, dat lijkt me heel leuk. Nu sta je hier vandaag, je bent erg blij. Waar sta jij volgend over 7 jaar? Over 7 jaar, we hebben een hele leuke commissie. Eigenlijk allemaal oud-prinsen, we kennen elkaar al heel lang. Oud-prinsen in de zin van de carnavalsvereniging. Van jong tot oud. We zijn er 4 of 5, die hebben al heel veel edities mee georganiseerd. En ze willen nu langzaamaan de scepter overgeven aan jong bloed, aan jong drakenbloed. En ik hoop dat ik daar wel deel aan mee mag doen. Ja, ik zou wel nog een keer mee willen doen. En dan word je de koning? Nee, daar ben ik dan nog iets te jong voor. Als jij 7 jaar ouder bent, welke rol zou dan op het lijf geschreven zijn? Ja, ik weet niet. Ja, het script, dat wordt nog afwachten. Maar een rol zoals Weerse wil, lijkt mij ook wel een leuke rol om te spelen, ja.
Wat waren nou zaken die eruit sprongen wat jou betreft? Ja, eigenlijk zijn dat heel veel dingen. Maar als ik dan kijk naar mijn professionele clubje, en dan noem ik met name even Jeroen Kriens en Milou Janissen, die met het idee kwamen om in het programmablaadje een soort van virtuele tour op te nemen. Want het Bospleps, dat bivakkeerde daar, maar daar zag je niet zoveel van. Dat hebben we in beeld gebracht in de virtuele tour, die je op de website en via het programmablaadje alsnog kunt bekijken. Dan denk ik van, hoe is dit mogelijk? Vaak kom je in theaters, dan moet je een duur magazine kopen. Als je dat niet doet, heb je helemaal geen informatie. Wij hadden bewust ervoor gekozen om aan iedereen een programmablaadje met de meest belangrijke informatie uit te reiken. En daarin is eigenlijk die virtuele tour wel iets heel bijzonders geworden. Voor mij persoonlijk was verder het hele project rond het muzieknummer van Roy Smeets, Onze Koning. Ja, dat was ook prachtig. Dat idee dat heeft hij in 22 al gekregen. Iets speciaals doen met een activiteit waar hij bij betrokken is. Heeft dat nummer geschreven, heeft daar zijn muzikanten bij gezocht. We zijn met hem de studio in geweest. En daar komt dan op het laatst ook nog het idee om Simone Geerlings, de prinses Aya, met haar fluwelen stemmetje ook nog te laten meezingen. Ja, en dat nummer dat werd door jong en oud gezongen, zelfs de kleine kinderen. Ja, en dat is dan ook weer zoiets wat ook nog weer voor extra PR zorgt. Dus vond ik heel bijzonder. En dan weet je zeker dat het goede besteedt. Het goede dat besteedt.